De teams moesten saai al oplaad worden. Het komt goed uit dat ze nou maar iets oefenen kunnen. Toevallig valt dat nu samen natuurlijk. Hè. Vorige week hebben we een aantal incidenten gehad. En dat geeft alleen maar mooi aan dat het nut en noodzaak van deze teams dus degelijk wel aanwezig is. En wat is dan het verschil met die oude doekersteams? Duikers, hè, de naam zegt het al, kunnen onder water. Deze teams kunnen niemand redden die onder water zit. Dus daarom heet het ook een oppervlakte-reddingsteam. Mensen die zich nog aan het oppervlakte van het water en of ijs bevinden, die kunnen we redden. Ga je onder water, heb je echt duikteams nodig. Dan heb je ademlucht nodig. En ben je dan ook een hoog van dan? Er zijn nog 2 teams over. Die zitten in Zuidwest-Friesland, in Sneek en in Leeuwarden. En met de aanvulling van deze teams proberen we toch in ieder geval de risico's af te dekken. Het liep het roerd koud, maar de pakken beschermen je goed in de kelt. En dit doe je hem vrijwillig? Ja, dit doen wij ook vrijwilliger bij. Ja, we zijn hier bij de vrijwillige brandweer in Heeg zitten we. Ja, klopt. En het is wel even noodzakelijk om te leren, want ja, mensen zakken al strategisch in. Ja, dit is iets nieuws voor onze oppervlakteredding. En dit is een oefendag. We moeten theorie gaan en vanmiddag praktijk. Ja. Dat hartstikke leuk en dit moet je even kennen, nou vooral nog met ijs. Hartstikke leuk, zei ze. Ja, het gaat het best. We hebben helemaal nergens les van. Ik denk dat je hem kouder als u. Oké. Het valt me echt mooi in dit pak en helemaal geen les van de kelt, niks. Het liep het een uitkomst, maar waarom winnen die teams er net al eerder? We hebben wel brandweervaartuigen in Friesland. Dus het mensen van het water afhalen, dat deden we al. Met brandweereenheden kun je natuurlijk ook wel wat. Alleen dit zijn toch weer specialistische zaken. Technologie staat ook niet stil. Dit ontwikkelt zich. De pakken, de materialen die we gebruiken. Dus we gaan in die trend mee. Ja. Dus Friesland wordt er wel wat veiliger van? Dat hopen we wel en daar gaan we ook zeker vanuit. Oer een mannen kunnen de teams inzet worden.